En die veel cadeautjes. Oh, ik kies uit berenhanger. Oh, en een grote doos nog. Nou, zo maar niet. Oh, man. Oh, jeetje, wie is er geweest? Hey. Jongen. Ja, ze kan weer. Jongen. Wie heeft dat allemaal gebruikt? Ja. Maar zeker. Nou, oh jee, wat zijn dit veel cadeautjes? Oh, veel. Oh. Nou, ja. Oh. Voor wie zijn die allemaal? Hey. Voor wie zijn die allemaal? Zet mijn naam erop? Hey? Ja. Goh, die Sinterklaas is zo stiekem binnenkomen toch, hè? Ja, dat is wat. Oh, bedankt. Ik kreeg wel cadeautjes hoor. Oh, tof. Ja, kom voor je krijgt Ja, cadeautjes. Ja, ik denk dat ik niks krijg. nou, dat valt jou bij mij dan, hè? Ja. Moeten we het spelletje nog even afmaken? Ik heb nog 2 cadeautjes voor mezelf gevonden. Jeetje. Een klein en een groot hoor. Wil je dat lampje ook gewoon Dus even? ik heb nog een klein en een groot. Je bent ook nog maar klein. Maar mag je? Krijg je alleen maar kleine cadeautjes. Hier is aan de beurt. Grote cadeautjes voor mij even. Nee, volgens mij was het, want van mij geworden oma rapen 1. Ja. Als je 5, als je torentje op is, dan mag het uit. Ja. Maar dit is erin, hoor. Even wachten. 5. Oh, nee. Dat moet je hebben, hè? 2. Hey. Oh, jammer. Veel. Nee, even geduld tot spelletje houden. 3. Nee, ja, hou je deze van mij, hè? Ja. 6, nee? Oh, iets. Dan gooi je dat gewoon over de tafel, hoor. Ja, 5 ook niet. In helft dat. Ja. Hallo. 6. Ik doe gewoon eerst de hele tijd in mijn hand. Nee. Ja. Kan eens. 2. Oh. Hey. Oh. Ballen. Bijna. Hey, hier is één. Nee. Nee. Je hebt 2 keer 1 gegooid. Ja! Hey. Mag je torentje mag je opeten. 1. Hey. Oh, ik heb er 1. Haha. Dan moet ik nog 3 gooien. 5. Nee, aan deze kant. Ja, we moeten 2 gooien. Even een 2 gooien. Even een 2 gooien. 4. Dat is 2 keer zoveel. Ja, 2 keer zoveel. Ik had hem wel bijna, want dat is 2 keer zoveel. Ja. Hey, je hebt 2 keer zo weinig. Ik ben benieuwd of het meer is. Ja. Moet je even moet je aan Sinterklaas vragen wat erin zit. Kijk, 2. Nog een keer 6. Sinterklaas, wie kent hem niet? Oh. Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas. Ja! Ik heb wel. Ja! Iedereen maakt een cadeautje. Ja, hè? Hey, Hey. wat is nou zo? Nou, je had je die al. Mooi, roze. Jeetje, waar is Barbie dan? Mooi. Jeetje. Waar is Barbie dan? Dat kan je niet hebben, of niet? Nou, ik kan het op 0 belangrijk staan. Nog belangrijkjes. Wat pak er even de Waar is Barbie dan? Oh, dat zit dezelfde.
Oh, er staat zeker Wieboud op. Carmen. Ja, dat zijn Carmen. Wieboud. Carmen. Ja, hallo. Carmen. Ja, hallo. Ja, kijk maar een bakje uit wat je denkt van dat lijkt me spannend. Iets voor papa. Carmen. Nou al. Ja, ik ook. Nou, die is van Grootje. Ja. Carmen, oké. Ja, hallo. Die is van... Heeft u het water voor me? Hè? Heeft u het water? Killen. Vanuit die rode dingen. Ja, die staan hier. Dat is het ook. Die zijn Een boutje. balkje. Jeetje. Jeetje. Oh. Het zal wel een pan zijn. Lijkt wel een pan. Dat heeft Sinterklaas voor mij gekocht. Ja. Oh. Steenbal. Dat wou ik nog graag hebben. De hapjes. Een hapjespan, een theepan. Nou, bedankt Sinterklaas. Sinterklaas. Bedankt. Zo. Oké. Dat is een goeie. Wel. Dat is een Oké. goeie. Ja, dat is echt een merk. Die al met mijn vriend staat op cadeautje. Jeetje. Jij trekt het maar. Wietse. Wietse. Zo. Zo. Dank je. Nou, we kunnen eerst wel eens even wat uitpakken. Oké. Straks eens even Ja. zien.